De mist horen we hier in Haans goed jaren, dus mist op het wat. Maar dat jouwt ik een lietse brood en soms wat fine stoorijn, wat miserig waar. Het jat er al je bij. Joen en vannacht blijft het zoals het is, bewolkt. En we hebben vannacht kans op mist of dichte mist, dus een waarschuwing voor het verkeer. Maar wel hege temperaturen, 6 tot 8 graden. En de wind nog altijd een uitwestelijke richting mooi en die is zwak of matig. Morgen alweer een waarschuwing van mist. Dat geldt uiteindelijk voor de maandtijd, maar dat geldt uiteindelijk ook voor de hele dag, want die mist kan overal hingen blijven. Ik wil weer bewolking en de temperaturen, ze zijn heeg. 10 tot 12 graden en die passen dan heel bij de maaitijd. En dan is het morgen de extra dag in februari, de 29e. En daarna komt de 1 maart. Maar eerst nog even de wind matig of zwak en die komt uit westelijke richting mooi. In de jontijd in de nacht op een mist. En dan 1 maart, tonsje, het vooruitzicht. De eerste dag van de meteorologische maaitijd. Zeg maar de maaitijd nevens de waarkunde. En dan wordt het maar liefst aan over 12 graden in uw provincie. Dus zinnen er wat meer bij, wat meer fleur. En dan denken we maar snel, nou binnen we er. Nou, op vreet ik nog wel zinnen. Maar een temperatuur om het bij de 10 graden heen. En op sneeuw nog altijd mild voor de tijd van het hier. Zijn 9 graden, maar dan is het weer meest bewolkt. En begint takkemieke, ik denk kouder, maar frost in de nacht. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.